Wees welkom in de beste binnenstad van Nederland, de mooiste buitentuin van Nederland. De komende maanden is het Centrum voor Criminaliteitspreventie en Veiligheid te gast in de wijk Tuinzicht in Breda. Een sociale volksbuurt waar mensen lang blijven wonen. Woningcorporatie Wonen Breeburg past daar het politiekeurmerk Veilig Wonen toe tijdens het groot onderhoud van de woningen in deze wijk. Wij hebben ongeveer van onze 9000 woningen, ongeveer 85% hebben dat politiekeurmerk hebben al. Wij vinden eigenlijk dat dat erbij hoort. Groot onderhoud, de nieuwe kozijnen brengen met veilig hang- en sluitwerk. We knappen de woningen binnen op, badkamers, keukens, toiletten. Ik voel me eigenlijk helemaal veiliger. Ja. Kijk, een veilige woning in een veilige wijk geeft gewoon een enorm veilig gevoel natuurlijk. Ja. Als je de woning verlaat, maar ook zeker als je thuis bent. Hierin zit onder meer veiligheidsbeslag in, een nieuw slot, driepuntsluiting, veiligheidsglas in de achterdeur en in de stijlen worden sluitkommen geplaatst die tegen inbrekers zijn. Met de nieuwe voordeur hebben we ook gelijk hele veilige sloten gekregen en daar ben ik ook heel erg tevreden over. Mensen moeten zich echt veiliger voelen en ten tweede zul je het ook moeten gaan merken in het aantal inbraken. En ik weet uit onderzoek dat de kans op een woninginbraak op dit soort woningen met 80-90% vermindert. Dus alleen daarom is het al een prima middel om dat te doen natuurlijk. Voor heel veel materialen die we toepassen, dat het eigenlijk nauwelijks meer kost of het politiekeurmerk voor wonen heeft of niet. Schoon, heel en veilig zijn drie belangrijke waarden waardoor mensen denk ik graag wonen waar ze wonen. Ik heb een goede band met de bewoners zelf, ze vertrouwen mij. Ik heb het idee dat het hier in de wijk eigenlijk heel goed gaat. We zijn samen met de corporatie en met de wijkraad, waar de bewoners in vertegenwoordigd zijn, zijn we een plan aan het opstellen. Heb je vragen, klachten, kom bij ons als wijkraad en doe mee. Want het gaat om jullie in de wijk.